Ja. Weet jullie wat? Ja, ga maar, actie. Oh, hier is het weer. Ja, daar ligt het. Een stift, zo, nee. Plukstoel. Kikiestoel. Stiften, mooi. Netjes. Ja, ik ga even de computer halen. Zo. Even kijken. Nou, even schoon. Ja, goed zo. Ja, overal is het schoon. Jij mag gaan. Dag, dag. That's it.